участники выступлений. Dames en heren, al die hengsten hier bij elkaar. Ik dacht dat u als vakker een uitstekend inzicht hebt. Ja, en dan mogen de versiers aangehangen worden bij Zaken. 67,73 keer het percentage. Een derde Fiat met Dunja Constant 59,55%. Zo is de uitslag van de dressuur in de Klooster. Z. Второе место, 69%. Derde prijs, score 65,91% voor de hengst Jorn, gereden door Ingeborg Klooster. Ingeborg. Ingeborg is op plaatsen 1 en 3. Op de vierde plaats, percentage 65% voor Hinne met Sibrun Minkema. Op plaats nummer 5. IJzersterke collectie KFPS hengsten, dames en heren, maak er gebruik van in uw vakkunde.